Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Claro, na te SONDOE. That's right. 100%. Je begrijpt het toch? Want gado no loopt te broke wet toch? Dus dat dan van je kost gado. Want man zei kost gado, nou man zei SONDOE. Juist, wat zondaar. Weet u wat zonde is, zuster? Wat is zonde? De mij doet sansa no boom. Je hebt leti. Put in one word to him. Fire carry. Je hebt leti missa. Put in one word to him. Je moet je openstellen voor de Heer en je atimus kring. Colleague, maar put in one word to. One word to no ade. One word to sa. Maar die put in bijna 80 woord to zo'n dim. Put in one word to. You know what? Die kan je even. Kom geen. In Johannes. Wat is het Nieuw Testament says? Lees hij Abi. One word to. In Johannes 3, vers 4. Dat is iemand die ze doet SONDOE toro. Want man zei SONDOE of een vrouw zei SONDOE. Broko dat wet toe. Zat mij broko? Broko dat wet toe. Dus tegen SONDOE je doet zang. Wet in een hoor wet. En one word to na wet. Want man zei SONDOE en broko de wet voor kado. Want dat mensen naar boe zijn niet toch? Kolie zijn naar boe even. Koso, want die tak boom. Dus most of the say taki be boom. Maar me want in one word to a wet voor kado. Well, is one trapezi in New Testament. Who saw that na a wet. Akisa boom. And this was that me do boom sani. They say the kado no the is and me. If you do boom sani, in do sang a wet. Yes, lees het wel easy. Romeinen 7 vers 12. Na soda wet de Santa. Santa? Na soda wet de Santa. Dus de man tak aan de Santa. Ik ben heilig. Sama moet ze horen. Wat? Je begrijpt toch dus? Lees. Na soda wet de Santa. En na commanderi de Santa. De commanderi kado ook de Santa. Lees. En oprecht die. Dus de commanderi kado de oprecht. Ja. En boom. Oh, wat? En boom. En boom. Oké. Dus if hij boom, zij moet ze horen. De wet voor kado. Dus zus, ik wil laatste zijn voorzien. En laatste zijn missen. Is dat kerstfeest? Is dat maar feest dat? Is dat ben? Nou een boel staan of nou een takroes zijn? Zou je denken? is een herdenking. Het is een herdenking, oké. Maar dan een boom. Kijk die boom. Want alles heeft twee kanten. Ja. Het is of goed of het is kwaad. Ja. Zou je etaki? Is het goed of kwaad? Ja. Of je denkt dat ik kan niet oordelen? Nee, ik zeg ik zie het zo. Is het goed of kwaad? Welke van ze? Ik weet het niet hoor, maar ik ga zeggen het is kwaad. Oh, maar ik dacht geen boom. Je zou zeggen ik dacht geen boom, maar het is een boom bakken? Ik ben nagegaan toch? Oké, dus goed zo. En wat is goed? De wet. Ja. Arki al wet dat kerstfeest. Alles wat zij hoort kerstfeest. Arki al wet voor cadeau. Vele mensen kennen de betekenis niet, maar ze vieren het. Ze vieren het inderdaad. Vooral de kerstboom wat je Matthäus 15 vers 3 is. Zij dat erop in. De mij vieren wat waren, maar het is een gewoonte geworden toch? Arki zakken is een zakabra gewoonte. Arki ja, lees die. Matthäus 15 vers 3. Matthäus 15 vers 3. Het is kwaad. Matthäus 15 vers 3. Maar ben piki dan taki. Is dat Christus en dat ja, lees die. Voor zijde. Hoe ben broko. Dat werd voor cadeau. Zij we broko de commanderi cadeau. Lees die. Nanga grand somaleri. Nanga you grandi. Grand smaleri. Je moeder heeft je geleerd. Je overgrootmoeder heeft je geleerd. Je overgrootmoeder heeft je geleerd. Zij je dan doet het aan dat maar je brokken de commanderen cadeau. Hoe leer kerstfeest? Dat is maar potui katibo. Dat is maar dat, weet je wat, we gaan kerstfeest vieren. En is dat wat met de cadeau?
de blaka man na de ingi. De ma be khabre ko lek slaaf en de ma be sedu ko lek cadeau. Gi masra, gi kalwane Van Dijk. Gi masra Van Russell, gi masra Romeo, Bourofin. Ala de manati de ma kis kars cadeau. En udu be de cadeau. Lees het al lees. Matthew 15 vers 3. Maar ben pikiran taki. Fusane, u ben bronco da wet fu kado. Na un grand fu maleri. Uno mag doen. Dat na sakrese se tegunu. Wisi be lero an san fosi. If ane klop na sa kado etaki. Zijn do. Stop. Stop, ja maar. De grand suma sa beleden. Juist. De moest belegd uit. Maar de is be sabi. Dus de tekens de tra gran. Awet man disi. Ja. De leren van man disi. Amani potwi katibo. Ama fomu, ama kiru, ama verkracht de vrouw naar de maningere. Dan wat dat God houdt van iedereen. Alles aan het Madonna. God houdt van iedereen. Maar wacht even. Die de verkracht de mannen en paf me. Wat lobby kan die uru bede dan? Van jou wat ik is al lobby. Je begrijpt zus? Dus wansan bene baka. Zij de akatief op zijn afvallen voor uno. Weet je waarom? Weet je wat de reden is ervoor? Suma sabi. Alle de christen zijn wakaja. Is dat zij de blakke mannen en ego in katibo? Weet je dat? Is dat zij de bisa? Une actie schrijft af. Zij de afstand aan misap dat. Die nemen in mijn oma also. Mijn oma met dat van jou. Altijd de blakke mannen en ego in katibo jou. Zij zijn nou een offer. Vloed vallen. En dat de oma voor betaki. De met een offer. Vloed vallen disi. En dat zijn werkelijk overvloed. Maar ik zou zeggen, en Kiruno, wat woord toe? Wat woord toe? Wat woord toe en Kiruno? Ik zou zeggen, SONDOE. Abroko van wet Fukado. Dat is Chiru. De blakke mannen gaan in de trouw. De gaan samen wonen. De lopen samen wonen. De lopen door dat die. Want dan mag hoor na een beetje. Dan mag je ook toe naar Gimadeng. Dan mag je ook toe naar Linda. Dan mag je ook toe naar Pamela. Dan mag je ook toe naar... Is dat weer toch? Amai snoepen. Dan mag 20 ching, maar mij zorg hoe we noemen. Na SONDOE, je kan er sanati. Snap je zus? En suma lijn naar de sanati. Unu. Ai, ulijn naar hen. In plaats hoe ook, de meeste de breda voeren, dit op de uku. Is tong, bar kik. Heel deze mij kik. De man heeft denk ik roko. De man heeft denk ik dat is op zang. Maar bij zorgen met vrouw naar het team. Kom goed te kwam roko. Wis me abi sweaty. Van de grond. Maar doe roko disi. Want amigo dan sukasa. Dan go tussen de benen. Dan baka negi moet het team kom. Suma ook gide team yang. Lekit kwato ham goroko. Sabi to. De men chara chingi mama baka in oso. De men chala chingi papa in oso. Papa na 80 jaar ba amap sorgo en grand chin ete. Mijn biggest mabel op taki vader worden is heel en vader zijn is het zware. Dat is het zuster. Mijn broeder. Abo misa, abo. Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.